Tiendwarpen met ondertussen wist van deelname aan die speciale televisiecompetitie die op 4 april uiteenzet. Oldehalpeer, Kolm, Oudenboorn, Gariep, Droegeham, Bantegeer, Minnesgeer, Holvert, Wietmarsum en Reduzum. Zij doggen mij. De matten nog 3 dwarpen mij. Die beginnen op respectievelijk 14, 21 en 28 juni maatje van een weekenlang televisie in het eigen dorp op een verste plak en hetzelfde maatje. Wat een uniek concept is het toch. En wat hebben we er zin aan en wat hebben die dwarpen er zin aan. Want er gebeurt opeens van alles. Lutje Kobi, van harte welkom. Kom wat dichter bij de microfoon. Goeie keer. Goeie. Midden. Dat we daar even nu de campagne hadden mochten. Ja. Wie is dan campagne vieren? Gewoon. Ik ben een campagne vieren, maar dat is eigenlijk kijk als altijd gewoon op strut en in gesprek met mensen. Alleen het is rottig waar en het is net zo druk op het dik. Zij ging even lekker in de warme studio Ja, zitten. precies. Bij Doch het van die dwarp, dat zei je het ook, Doch het van die dwarp. Dan komt student dwarp, werkgeer, die zitten overigens nog in die schaal die het van die lijkt. Oh, donders. Dus als het alles schijnt van partijdigheid op die laden wordt, dan moest de werkgeer eruit halen. Wij garanderen dat er net verrooid is. Ik zeg dat ze goed dichtplakt zitten. Kisten net, hè? Verzegelen. Ja. Dus, Maar die dwarpen in Friesland, waar weer een beetje de achterliggende gedachte bij dit project is, ja, die dwarpen die staan onder druk en druk was het negatief, er is krimp, er is geen werkgelegenheid, er huizen staan al te kip en dat er een soort negatief gevoel in die dwarpen is. En nou ben ik bij 10 van die 13 dwarpen bij West al een week en er is helemaal geen negatieve sfeer. nee, kom ik nooit zitten. Nee. Nou ja, Woerl was ergens een pessimist tussen. Ja, ik op dwarp. Nee, gemiddeld genomen, ik wil ook altijd alleen maar op dwarpen winnen. En er is altijd een mal elkaar de schouders eronder sfeer. En dat vind ik nou juist zo mooi aan dwarpen. Ja, maar dat past precies bij de dwarpen in Friesland. Precies. Nationaal wat waan. En wij Ja. merken het nou ook. Ja. Er komt enorm soort last. Dus, nou, mooi. We moeten de boel maar net langer in spanning houden. Look het eerste dwarp als worst. Zo even En als lekker spannend. Goed, ja. Ja. tromgeroffel. Ik griem ze nou wat trom elkaar. En dan moet dit worden. Nou, mag je hem zelf weer? Mag ik zelf weer nog? Ja, is voor die. Oké, spannend. Nou, doe het. Kubaat. Koebaert. Dat Koebaert. is Koebaert. Nou, jammer aan mij. Dat zit Alsjeblieft, straks dit. in de kamerlid. Dank u wel. Koebaert doch mij. Van het lokweeske Koebaert. Je bent er heel betiet bij, maar je moormelding. We hebben een hele protte informatie van u vregen. Maar je bent erbij. Koebaert, dat is mooi. Het kunstenaarsdwarp van Friesland. Hè. Daar is wel een protte kunst komen, denk ik. Oké, dat is mooi. Koebaert zit erbij. Dan geven we naar dwarp nummer 12. Dit moet erop liggen. Tromgeroffel. Even goed onderuit halen. Door hem hiepen. Ja. Wat is dit? Frieske pjellen. Oh, Frieske Pjellen. Uit de Woorden. Ja, we waren in goed verzint Burger. We zitten al in Gariep, we zitten al in Droegeham. En dan komt, ik zal hem even op de camera stellen, Rick, op de orencamera. Dat kun je hem dus in kwarten weer zien op diendwarp.nl, die speciale website. Frieske Pjellen zit ook in de competitie, in de dwarpscompetitie, doch het van Diendwarp. Dat is de Ian Lijster. Kunnen we pakken? Dan mag je de boppen staan. Chef. Oké. Wat wordt het, Lutz? Strijkerieren. Wat wordt het, Lutz? Het is niet weer. Wat is het? Werken. Is het werken? Dat is net een leeuw. Het is net een leeuwen, nee. Het is echt net een leeuwen. Oh. Maar het is rosa. Oh. Het is net prachtig. Nou, het is toch net een leeuw. Ik liet hem zeggen, hij is Ik ben er bang voor. Hij is hem er echt uithellen, werkgeer. Dit plak is Lutsen, werkgeer. Ze is toch Lutz Jacobi. Je hem wel bekend. Ja, dit is net een leeuwen. Nou, prachtig. Wij zijn er tevreden hoor. Waarom zoen ik net? Want alle dwarpen binnen is liek leef. Zo is het. Dan mag je er weer iets zoeren, hè? Ja. Dan mag je er een weer in. Het is ongelooflijk. Maar het best Dat leuk weet blauw, niet ja. mensen. Mag nog komen. Oké. Lutz Jacobi, dankjewel voor die spontane meewerking aan dit programma. En een protte succes met de campagne en de verkiezings.